Nou ja, je ziet het wel duidelijk, camper is uit elkaar gebarsten. En één bonk vuur, zo'n vuurman. Hoi, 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 hoi. En ik hoorde niks meer, ik ging maar een halve meter de lucht in. En ja, ik had geen lucht meer. Het was net dat mijn borstkast uit elkaar knapte. Een kanaal, net verschrikkelijk. En de stikken lijnen werkelijk alle kanten uit. En ik ben er uitstoot en mijn man roepen en we wisten nog en hij joeg, goddank joeg hij antwoord. Nou, toen kwam ik weer een beetje bij en toen ben ik naar voren gekluiterd. En de buurman, dit ding die zat zo voor en toen kon ik niet overheen komen. En toen heeft de buurman, die heeft mij er overheen getild dat ik er weer uitkwam. En verder, ja, ik had wel last van enkels en mijn haar was geschroeid. Maar ik heb ontzettend geluk gehad dat die vuurbal uitgegaan is. Maar als die doorgebrand was en het hout was in de brand gegaan, ja, dan was ik levend verbrand geweest. Maar hij weet er nog. In het ziekenhuis west en alles en dat maakt nog weer. En vaak controles, maar hij is er. Ja, hij is er. Je bent er zo blij. Ja, hartritmestoornissen heb ik. En mijn longen zijn haast gebarsten. En dat moet er weer hersteld worden. En daar hoop ik maar. Want zo jong ben ik ook niet meer. En we zitten wat dat betreft wel op een voorste bank. Hè? Dus ik hoop dat ik er een jaartje perfect kan hebben dat ik nog bij mijn gezin ben. En mijn kleinkinderen. Dit kun je net begrijpen. Wij vannacht ik net sliept. En we konden iedere keer beethouden. We zijn er nog. En nou, maar, dat is nou nog zo. Je trill je helemaal af van binnen. En, dit is zo onwerkelijk. Dit kun je net begrijpen.